Dit jaar gaan we voor het eerst, dat is een van de dromen die ik nog had, een kerstconcert organiseren. Dan wordt ook mijn eerste kerstsingle uitgebracht. Dus het is eigenlijk zeg maar een soort cd-presentatie en dan helemaal in kerststijl. En dat gaan we voor het eerst doen live met band. Nou hoor ik een heleboel mensen denken van ja jongens, we leven in september. Sinterklaas moet nog in het land komen en jullie zijn nu al bezig met kerst. Ja, sowieso de show die ik wil gaan opzetten, dat vergt gewoon een hele hoop werk. Een hele hoop tijd. We willen daar heel veel entourage aan maken, heel veel reclame. Optreden van diverse collega-artiesten. We kunnen daar nog niks over zeggen, want we zijn nog volop met de line-up bezig. Maar ja, dat zijn de plannen en ik denk dat het een heel groot spektakel gaat worden. Nou, we gaan sowieso voor het eerst live met band en dan gaan we de oude hits doen en liedjes en nieuwe. Nou, sowieso voor mij heel leuk. Het eerste keer dat er een luisterliedje van me uitkomt. En die krijgen de mensen ook allemaal, die de intreebewijzen kopen, krijgen ook allemaal een single mee naar huis. Dus ja, wat kunnen ze verwachten? Een 6 uur durend live spektakel. Waar gaat het plaatsvinden? In Liende, Zalencentrum Torenzicht in Liende. En de kaarten zijn €15. Het is Paultje Poets live in kerstconcert, _ cd-presentatie en dan optredens van live collega-artiesten erbij. Voor meer informatie kunnen ze kijken op www.paultjepoets.nl of www.paultjepoetsfanpagina.nl.